Opmars van de Italiaanse wijn en Vaals loopt uit voor het nieuwe centrum. De gemeente Vaals had nooit eigenlijk een echt centrum, echt hart van de stad. Nu met de feestelijke opening van het totaal gerenoveerde Julianaplein is daar verandering in gekomen. Van het plein van de vogels in de monumentale beukenboom. Uit de grond van mijn hart. Gouverneur Bovens verrichtte onder grote belangstelling de openingshandeling. 3, 2, 1. Met de onthulling van een kunstwerk aan een van de muren en een spel van fonteinen kon het plein daadwerkelijk in gebruik worden genomen. Ik vind het een beetje een plein met een Italiaans tintje. Het is niet zomaar een plein, daar is ook echt in geïnvesteerd. Was dat om Vaals toch ook wat allure te geven, want dat was er eigenlijk niet echt, als ik het zo mag zeggen. Ja, nou, het Van Clermontplein heeft natuurlijk ook allure. Ja, hè? En we wilden een plein dat goed aansloot bij dat Van Clermontplein. Ja. En dat die zuidelijke sfeer, dat hebben we inderdaad ook gezegd van die wilden we erin hebben. Lichte kleuren, een aangenaam verblijfsklimaat. Het moet een plein worden waar mensen zich gewoon thuis voelen en prettig voelen. Nou, en als je in Italië komt, aanvankelijk hadden we ook nog een arcade feitelijk verwacht. Maar als je in Italië komt en je komt op zo'n plein, ja, dan beleef je een plein, voel je je thuis. En dat was de bedoeling. En ik denk dat we daarin geslaagd zijn. Op de binnenplaats van het gemeentehuis is er een kunstwerk gemaakt dat een rood verfbad moet uitbeelden. Verwijzend naar de textielgeschiedenis van Vaals. Ik heb me laten vertellen dat u daar persoonlijk erg veel mee bezig bent, tot bijna in het laatste detail. Dat u hebt opgelet of degene die de stenen legden, of ze ook wel goed recht hadden gelegd. Ja, dat is misschien wel zo. Ik interesseer me voor architectuur en toegepaste kunst en ook de landschapsarchitectuur. En vanuit dat principe leef je en ga je mee in zo'n project. En ik weet praktisch elke steen en elk foutje wat er wellicht is te vinden op het plein. En ik hou ook van het detail, want vanuit het detail ga je naar het grote geheel kijken en zie je de kwaliteit. Dus dat klopt wel een beetje. De Akense textielbaron Johan Arnold van Clermont, die Vaals veel rijkdom bracht, werd 2 eeuwen na zijn dood voor de gelegenheid weer even teruggehaald om de nieuwe tuin op het Van Clermontplein in te wijden. Nu er zoiets van allure hier is gerealiseerd, dacht ik bij mezelf van misschien kunnen ze ooit nog eens van het Drielandenpunt ook nog eens echt iets chics maken. Nou, we hebben nog 2 projecten. Dat is het Drielandenpunt inderdaad, daar gaan we ook mee aan de slag. Er zijn wat afspraken gemaakt, afspraken met onder andere de gemeente Aken, burgemeester van Aken. Dus daar gaan we binnenkomen. Maar een ander belangrijk project wat ook nog op tafel ligt, is de grensovergang.
We willen ook een grensovergang met een zekere allure. En ook daar gaan we aan werken, samen met Jo Koenen, Geert Koenen, Stad Aken, gemeente Vaals en de provincie Limburg. Als gouverneur moet je natuurlijk elke gemeente en stad en dorp van Limburg mooi vinden. Maar ik had toch het gevoel dat ik hier een bepaalde kwaliteit zag en zie die ik niet in elke gemeente tegenkom. Nee, je merkt de sfeer, de atmosfeer van de gemeente Vaals zit ook wel hier in dit project. Het feit dat Vaals zoveel nationaliteiten in zich herbergt en eigenlijk zo'n tolerante gemeente is, dat zie je bijna ook in het straatbeeld terug. Als je de stijlen bij elkaar ziet, je ziet de historie en het nieuwe bij elkaar gevoegd. Je ziet het enthousiasme van de mensen die deelnemen aan die hele ceremonie. Ja, dan gaat het hart open. Ja. Dus ja, ik vind toch wel Limburgs op zijn best hoor, wat dat betreft. En ja, Vaals is heel bijzonder. Ja. Een beetje Duits en een beetje Italiaans nu zelfs, had ik het gevoel. Ja, en ik heb nog net wat met mensen door Frans gesproken. Dus het is letterlijk een grensgemeente. En als wij pretenderen een grensprovincie te zijn en grensoverschrijdend te kunnen samenwerken, dan geeft Vaals wel het voorbeeld. Wijnhandel Goessens, die enkel levert aan restaurants en slijterijen door heel Nederland en België, vierde deze week het 50-jarig jubileum. Veel sommeliers en restaurateurs kwamen af op een proeverij, verzorgd door 18 producenten uit vooral Italië en Frankrijk. Jullie leveren ook aan de zogeheten toprestaurants en wat ik daar zie zijn twee ontwikkelingen. Eén is dat er veel wordt gewerkt met wijnarrangementen. En van de andere kant ook de echte dure wijn, de klassiekers, die zie je nog heel weinig op de kaart. Want mensen vragen niet meer naar een fles wijn van €300. Dus ik neem aan dat u dat als leverancier en als importeur dat ook merkt. Ja, wij hebben eigenlijk in de loop van tijd, en dan ga ik eventjes terug naar het begin van de economische crisis, waar de dure wijnen echt wel in laten we zeggen, populariteit verloren hebben. En waar de arrangementwijnen en waar de huiswijnen heel erg in trek waren in feite. Dat is lang zo geweest. En we merken de afgelopen 12 tot 18 maanden dat de restaurants eigenlijk, de betere restaurants, middenklasse en top, dat die veel meer duurdere wijnen verkopen. Ja, hele mooie tendens, want onze agentschappen die lenen zich nu eenmaal daartoe. Wat wel is natuurlijk, die topwijnen, die hele dure wijnen, die worden daar inderdaad wat minder verkocht. En die gaan eigenlijk meer de verzamelaarswereld in, de privaatkelders in, waar mensen die hoge budgetten willen betalen of die willen beleggen in wijn natuurlijk. Hè. Want op de bank krijg je niet meer veel natuurlijk, dat weet je ook hè Jo. Ja. Dus moest je wat duurdere cuvées willen kopen, het is misschien wel een goede belegging. Hè. Ja, oké, daar moet ik over nadenken. Maar restaurants, de betere restaurants kopen nu ook weer duurdere wijnen. Maar duurdere wijnen op de kaart, dan hebben we het over €100 of zo. Ik neem niet aan over flessen van €500. Nee, dat is ook net wat ik zeg. €100, €150. Nog net, misschien €200 voor het echte top, maar de hele dure wijnen worden meer beleggingswijnen in feite. Ja. En hoeveel producenten hebt u hier vandaag? Want die komen dan uit Frankrijk, Italië, nog andere landen? We hebben 2 specialismen, dat is Frankrijk en Italië. Hè. En vandaag zijn er wel meer Italianen aanwezig dan Fransen. En er is ook sinds dit jaar eigenlijk een wat overwicht in volume naar de Italiaanse wijnen in verkoop. Hè. Dat is de eerste keer sinds het 50-jarig bestaan van Goessens dat we dat vaststellen. We hebben natuurlijk wel al een 10-tal jaar ingezet op dat specialisme Italië. Anderzijds in Frankrijk zijn we denk ik wel een van de topspecialisten in Bourgogne actueel. Hè. En we hebben 18 producenten aanwezig nu, die eigenlijk met hun expertise, dat zijn de mensen die met hun voeten in het veld staan, hè, met hun expertise onze klanten gaan adviseren en gaan uitleggen waarom dat hun wijn eigenlijk hun keuze zou moeten hebben in feite. Ja. Maar Italië is aan de winnende hand. Op dit moment is Italië echt, dat is eigenlijk al 10 jaar een hype. Dat is een stijgende lijn, gaat dat. Hè. En ja, dat is wel echt opmerkelijk, maar het is wel zo. Ja. Zeg, een ervaren sommelier, moet hij toch nog af en toe hier komen proeven? Ja, absoluut. Ieder jaar dat de wijnmaker maakt is anders.
Je weet wel ongeveer hoe ze maken, hoe lang die op hout gaat natuurlijk. Maar je moet toch altijd zien jaargangen. En Frankrijk heb je meer in de gaten qua jaargangen dan bijvoorbeeld Italië of Spanje of zelfs andere landen. Nu zitten we in Italië. Nu zitten we in Italië. Voor mij toch een van de favorieten, absoluut. Maar ik hoorde hier dat er zelfs meer Italiaanse wijnen dan Franse wijnen worden verkocht. Ja, absoluut. Kent u dat? Dat herken ik zeker. Het is zo dat de Franse wijnen toch in de prijs toch sterk omhoog zijn gegaan. En je zoekt toch altijd goede alternatieven. En zeker nu Toscane, mooi aanbod. Puglia bijvoorbeeld, de wijnen daarachter. Dat is fantastisch. San Marzano, geweldige wijn. Prijskwaliteit top. Nowadays they sell more Italian wines than French wines, so you must be happy. Yeah, and we are very happy because this is maybe one of our goals. So we are very happy for this new ratings and when we have new feedback and you have new goals, So we really appreciate feedbacks like that. So we work very hard, as you can imagine, all year long. So we are very happy for this result. Yeah. And is it only for the Netherlands, or you see that also in other countries? I think that is worldwide. Luckily, the situation we are very happy for the situation. So for the red wine is for the bubble wine, and in general for the Italian wine. So we are very happy because we have to cooperate. So only if you cooperate, you are stronger and you can arrive in new market. You can enter a new market in new area. So you can create new cooperation. So you can travel and it's very important for us and for worldwide, I think.